in de veert leidt nog altijd die oudboord. En in die boord wij nog al 3 bissen. Professor Snoort, die vindt altijd van alles uit, maar het gaat net altijd lekker goed. Soms liet er wat ontploffen. En Romke de Mal? Ja, ik ben gek op boeken. Ik had er wel meer dan 100. En die heb ik alle gelezen, ja. Pieter Patat wen het nog net zo lang op een bisteboord. Op een dag is er maar zijn patatwijn in een veert rieden. Dat wie me wat. Gelukkig had de professor hem uit het wetter hellen. En nu had Pieter een kemmerke in een bisteboord. En daar bakte de heerlijkste dingen van professor Snoort en Romke de Mol. Sjen, chocolademelke, spaghetti, ja, daar heb ik het. Taarten. Pieter Patat wil Joert geen patat bakken. En geen spaghetti. En geen ballen met wattels kleermaatje. Hij wil een taart bakken. Een hele mooie taart van Romke de Mol. Hij docht een skelk voor. Het is feest, tralala, het is feest, tralala, het is feest, tralala. Hast ik wat lekkers van mij, Pieter? Ik ga honger krijgen van al dat uitvind, ja? Hè? Nou, dat is nooit. Ik had het druk. Drak? Waar hast u dan zo drak bij? Ik werd een taart bakken voor Romke. Oh, Die viert om eens morgens een jeetje. dat zie ik heel nou vergeten. Zal ik je even helpen, Pieter? Ja, pak maar om. Zo, pannen. Pieter vindt het wel best. Hij helpt boter, mol, aaien, suiker en malke uit de kast. En een pannen om alles in te dwaan. Professor Snoort stiert er op een noos bij als Pieter het mol uit het pak skorret. Dat ken ik volle beter, Pieter. Daar ga ik een mooie uitvinding voor. Hè? Een leegblazer. Leegblazen. Ja, zeker. Wacht nou, wacht, pas maar even op, hè? Hij helpt een toeter uit de jas en zet die tjen het pak aan. Dan drukt er op een knopje en begint het ding te blazen. Het witte mol stoot alle kanten uit. Rucht in de snuit van Pieter Patat aan. Die wordt helemaal wit. Krekt een snieman. Professor, doch dat ding uit. Ja, een lieds flaterke, Pieter. Hè? Die uitvinding die wil net helemaal goed, zeg ik. Oh, dan maakt nog even wat onverhoor, ja? Let mij het zelfs maar dan, professor. Die uitvindings van jou, die dogen net. Pieter klappert het mol van zijn jas en snuit. En leeg het zelfs het pak maar in de pannen. Dan pakt er het dwaske maar aaien. Hij tikt het instikken op een rane. Professor Snoort springt oerijn. Hè? Wacht je even, Pieter. Ik ga een aaitikker uitvoeren. En ja, zeker. Ik zal hem gauw helden, hè? En voort is de professor. Even later komt er weer om maar een heel nuiver ding. Het lijkt het wel een stokje, maar handjes eroon. Het stokje kan draaien en de handjes ook. Zo even. Hoe vies mijn uitvinding, Pieter? Een stok met handjes? Wat kan dat ding? Wat zou professor Snoort nou weer uitvoeren? Moet maar wezen.